Maar ik wil eerst nog aangeven, wil ik even weten wie jullie zijn. Meta, Tess. Oké, en wat gaan jullie voor ons doen? Dansen. Dansen. Hebben jullie er zin aan? Ja. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Goed, dan geven we jullie een heel groot applaus en heel veel succes. Bedankt.